harte welkom en leuk dat je er vandaag aan tafel aanschuift. Mestrini Optiek, misschien voor de mensen een breed begrip, denk ik, in Limburg, zeker Zuid-Limburg. Maar voor degenen die jullie nog niet kennen, omschrijf jullie bedrijf in zijn paar zinnen. Ja, Sven, dankjewel dat ik hier mag zijn. Leuk dat we elkaar een keer in deze setting ontmoeten. Ja. Mestrini Optiek, vierde generatie familiebedrijf, 3 generaties optiek en 1 generatie drogist. Maar het is een mooi 4 generatie bedrijf. We hebben 3 winkels, Meersen, Maastricht en Margraten. En we werken daar met 22 man op dit moment. En we zijn elke dag bezig om zoveel mogelijk mensen te helpen naar de beste kijkoplossing. Kijk, Meersen, Margraten en Maastricht. Waar is het begonnen? Het is ooit begonnen in Kerkrade. Kijk eens aan. Ja. En daar heeft mijn opa van de drogist van mijn overgrootoma een optiekzaak weten te maken. Ja. En een jaar of 50 geleden zijn we naar Meersen verhuisd. Ja. Bij de overname van opa naar mijn ouders is Kerkrade uiteindelijk gesloten. Oké. En moet je even tellen, sinds 2011 in Maastricht en sinds 2022 in Margraten. En dan, ik denk dat het voor jouw ouders, jij zat toen nog niet in de zaak toen Maastricht openging, of wel al? Nee, ik ben zelf in 2017 begonnen, 2019 als mede-eigenaar erbij gekomen. Ja. Dus 2011 hebben mijn ouders dat zonder mij gedaan. Dat is een flinke stap, hè? Althans om te zeggen van 1 naar 2. Je bent eerst gevestigd op je zaak, je doet elke ochtend de deur open, je weet wat er speelt en dan ga je opeens naar 2. Ja, mijn moeder had die droom altijd. Ze is geboren in Wiek. Ja. En we hadden altijd gezegd, ooit wil ik een keer in Wiek. En toen hebben de gebroeders Maas zich ooit een keer gemeld met, we zijn wat van plan, willen jullie meedoen? Ja, zo geschieden. En dan niet gekozen voor een verhuizing, maar gewoon een tweede vestiging. Ja, nee, de bedoeling was dat we in Maastricht eigenlijk een kleine exclusieve brillenboutique zouden maken. We merkten heel snel dat we veel klanten overnamen vanuit Meersen. Ja. En uiteindelijk zijn we nu meer dan 2 keer zo groot in Maastricht dan in Meersen. Okay. En is er dan geen stukje cannibalisme van je klanten? 100%. De eerste 5-6 jaar is Meersen echt heel zwaar weer terechtgekomen. Ja. De omzet liep omlaag. We hadden onze cijfers niet goed gesplitst. Dus we dachten, wat gebeurt hier nou? Op een gegeven moment is dat gestabiliseerd. Toen hebben we ook gekozen om van Meersen van 2 naar 1 verdieping terug te gaan. Mm-hmm. En in Maastricht juist wat uit te breiden. Omdat we merken dat daar gewoon meer groeipotentie zat op dat moment. En waar nu Meersen eigenlijk ook weer gewoon aan het groeien is. Dus, met zijn eigen klantenbestand. Met zijn eigen klantenbestand. En je ziet heel mooi dat elke vestiging zich op zijn eigen regio focust. Meersen heeft echt nog wel wat klanten uit Maastricht. Maar dan met name Ambi en de kanten die tegen Meersen aan liggen. Mm-hmm. Waar Maastricht echt op Maastricht en de regio boven Meersen ligt. Dus zit er en Roermond omhoog. Die slaan Meersen over en gaan in de stad shoppen. Nou, die komen bij ons in Maastricht terecht. En dan zie je Margraten sinds 22. Maart 22 zitten we daar. Want dat was wel al een keuze echt van jou om Margraten te doen. Ja, daar ben ik mede de grondlegger aan. Mm-hmm. We waren lang aan het zoeken. Ons verzorgingsgebied was een beetje tot en met Margraten. Ja. Waar ga je heen? Ga je naar Margraten of ga je juist een stap verder naar Gulpen? Nou, lang zoeken hebben we een heel mooi pand op de Amerikaplein in Margraten gevonden. Het oude Rabobank pand. En daar hebben we een mooie winkel van kunnen maken. Ja. En nu zijn we 3 jaar verder en nu zie je dat de eerste klanten terug beginnen te komen. En nu zie je dus ook welk verzorgingsgebied we aan het aanspreken zijn. Ja, precies. Dat is heel mooi, is eigenlijk een beetje IJsden en alles langs de grens totdat je bij Simpelveld een beetje uitkomt. En dan iets, Valkenburg, Sibbe zit er een beetje tussenin, tussen Meersen en Sib gaat met name naar Margraten en Valkenburg neigt gewoon meer naar Meersen. Okay. Ja, dus zijn inmiddels 3 winkels, 3 vestigingen. Is dat ook nodig in jullie branche, die schaalvergroting? Red je het niet met 1 goede winkel alleen? Nou, het kan, maar dan moet je echt klein blijven. Dan, dan moet je als eenmanszaak gaan werken, omdat je dan je personeelskosten kwijtraakt. Ja. Wil je kunnen concurreren met de huidige partijen, dan zit je aan de iCares en de Oogwereld te denken. Ja. Ondertussen iCare toch 180, 200 winkels, Oogwereld bijna 100. Je ziet gewoon het margeverschil is zo groot als je niet groot genoeg bent. Ik denk dat we nu met 3 winkels wel de maat hebben dat we de service kunnen blijven bieden. Dus we kunnen op een groot genoegen schaal inkopen zonder te hoeven pellen aan onze kwaliteit. Ja, dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Kwaliteit en service. Ja, dat is, en we hoeven ook niet aan onze tijd te pellen. Dus de tijd die we in een klant kunnen stoppen, die is voor ons het allerbelangrijkste. Aandacht, luisteren naar de klant. En als je daaraan moet gaan schaven, dan ga je de verkeerde kant op. Ja. En dat zie je wel bij die grote ketens heel snel gebeuren na zo'n overname.
Ja, en zij zitten toch ook in een andere range qua merken? Of zijn zij ook aan het opschuiven naar... Ja, nee. Als je kijkt naar de IKEA-winkels, zijn echt wel hele mooie particuliere zaken die overgenomen worden. En dan heb ik het bijvoorbeeld over Paul Blok en IJsde. Het zijn echt wel winkels die gewoon goede kwaliteit neerzetten. En daar ook mee verder gaan in die setting. Maar je ziet wel dat per maand een beetje verandert. Want uiteindelijk het grote hoofdkantoor van die 180 winkels wil daar toch invloed uit oefenen. Ja. En die investeringspartij erachter, is niet anders. Nee, dan moet rendement eind van het jaar opstaan. Ja, dat zien wij terug in klanten die dan zich toch iets minder op hun gemak zijn gaan voelen. Komen naar ons, omdat wij wel de tijd en de energie erin kunnen besteden. Dat geeft ons heel veel energie om te blijven doen wat we doen. Ja, zij willen rendement, maar ik neem aan, je bent een ondernemer, je wilt een gezonde onderneming. Eén van jouw drijfveren zal toch ook rendement-resultaat moeten zijn? We doen het niet uit liefdadigheid. Nee. Al zit er heel veel liefde in, hoor. Dat moet er zeker, want anders kunnen we dit niet doen. Nee. Maar uiteindelijk hebben we passie voor ons vak. Maar die boterham moet ook op tafel liggen. En dat is waar we die schaalgrootte voor kunnen gebruiken. Want ook daarmee, we zijn een van de grootste particuliere inkooppartijen bij onze leverancier. En dan heb ik het even over glas. Ja. Altijd alleen maar Carl Zeiss. Verder komt er eigenlijk niks in bij ons. Nee. Ja, dat is ook zo'n standaard die we aanhouden. We gaan niet zoeken naar een goedkoper glas om mensen op een andere manier te kunnen helpen om meer marges te maken. Nee, dan moeten we uit iets meer volume hebben. Ja, dat lukt gelukkig aardig. Ja. We kunnen gelukkig zeggen dat we vorig jaar 4.500 klanten gelukkig hebben kunnen maken. Oh. Dus, dat is een mooi aantal. Ja, dat groeit elk jaar gelukkig. Dat we echt wel aan het werken zijn aan een bredere basis aan klanten. Zonder te hoeven schuiven in kwaliteit. Nee. Ja. Dus financieel resultaat is belangrijk, maar goede service, kwaliteit, aandacht, tijd. En vanuit het startpunt, de zorg is eigenlijk het allerbelangrijkste dan. Ja, uiteindelijk, mensen die bij ons binnenkomen hebben een probleem. Ja. Hebben een kijkprobleem, kunnen niet zo goed kijken en dat geeft een ander probleem. En dat is, ik durf niet meer auto te rijden 's avonds, of ik merk dat het na 6 uur werken op kantoor, ik last krijg van mijn nek en rug. Er zijn gewoon momenten dat slecht zien een oorzaak is van een probleem. Mm-hmm. En wij zoeken naar dat probleem en vanuit daar gaan we de oplossing vinden. Dat blijft ook altijd onze aanpak. Dus heel goed luisteren is de start. En dat probleem oplossen, daar zit gewoon de allermooiste oplossing vaak bij. Ja. En dat we dat dan toevallig met een heel mooi jasje qua monturen kunnen oplossen. Ja. Dat is uiteindelijk de bijzaak. Maar dat hoort wel bij het totaalpakket van ons. Dus komen binnen met een probleem, behalve als ze voor een zonnebril komen, dan komen ze meer dan heb je eigenlijk een probleem, want je hebt de zon in je ogen. Ja, dat is waar. In de basis is het eenzelfde soort probleem. Ja, dat klopt. De een heeft 1 zonnebril, de ander heeft er 5. Daar helpen we heel graag in mee. Maar uiteindelijk begint dat ook bij een probleem. Ja, dat klopt. Je bent 4e generatie, een paar jaar geleden dus officieel toegetreden. Zijn we recent achtergekomen. Ja, want eerst was het, had je het gevoel... We hebben het altijd over 3 generaties gehad. Ja. En onze buren, Harry Beaumont, die heeft me laatst geïnspireerd om eens even wat te gaan graven. Na even goed zoeken zijn we erachter gekomen dat het bedrijf van mijn overgrootoma overgegeven is aan mijn opa. En niet dat mijn opa vanuit 0 begonnen is. Nee. Dus we hebben een generatie cadeau gekregen. Zat er al voor eigenlijk. Dus onze oprichtingsdatum is niet onbekend zoals we dat hadden. Maar is nu bekend en dat is 1 mei 1931. Dus dan 31, dus dan besta je volgend jaar, of eind dit jaar besta je... 1 mei komend jaar bestaan we 95 jaar. 95, ja. Dus dan ben je nog op een zucht verwijderd van het hofleveranciers. Ja, dat is nu ook het doel geworden. Ja, dat kan me voorstellen. Ja, zeker met die agressieve overnames in onze markt is het vooral zorgen dat we hun even van ons afduwen. Ja. En dit als eerste volgende mijlpaal op de planning hebben. Dus 6 jaar gaan we zeker door. En als je eenmaal die 100 hebt, dan wil je ook langer door. Langer door. Is het agressief in die markt? Ja? Ik word elk kwartaal wel gebeld of ik niet nog interesse heb om de zaak te verkopen. Van een van die grote jongens? Er zijn nu 3-4 partijen die dat doen, allemaal minimaal 50 winkels. Ja. En willen heel graag ons hebben, want ze merken gewoon, met 3 zaken zijn nu gewoon sterk in het onderste stukje van Limburg. Dus wil je dat stuk gaan want het gaat bij hun gewoon een landje veroveren, massa kopen. Ja. En wil je dat hebben, dan heb je ons nodig. Ja. Dus voor ons is het heel fijn, want je hebt altijd... het bevestigt eigenlijk hoe goed je het doet, want ze blijven bellen. Ja, precies. En het bevestigt dat we hetgeen wat we doen, dat we dat goed aan het doen zijn en dat de klant gelukkig met ons is. Want dan kopen ze dat, klant en medewerkers. De rest hebben ze. Ja.
Maar je hebt niet zoiets, zoals je net ook al schetste, van eens kijken wat ze bieden en wie weet. Nou ja, het zou heel makkelijk zijn, hè? Want, heel veel zorgen vallen weg. Maar van de andere kant, ik denk dat we nog zoveel goeds kunnen doen voor deze regio. En dat gaan we ook opstarten in de komende maanden. Dus er gaat nog veel aankomen. We hebben wel wat dingen op stapel staan, maar ik denk dat we nog zoveel kunnen betekenen, een bijdrage aan de regio waar we onze winkels hebben. We beginnen dit jaar met een verbouwing in Maastricht die 1 november klaar moet zijn. 1 november al? Ja. Kijk eens aan. Dus, hij staat in de startblok. Dus hij is nu, op het moment van opnemen kunnen we elk moment beginnen. Ja. Maar verbouwing, ik kom wel in de zaak ook. Ja, het is niet dat je denkt van, god, daar valt de verf van het plafond af. Nee. Nu wil je dat sowieso voorkomen, dat snap ik ook. Nee, dan zijn we te laat als precies, dat gebeurt. Dat snap ik. Maar uiteindelijk hebben we een heel mooi product en daar hoort een heel mooi pand bij. Maar ik kan een mooi pand neerzetten wat ik wil, uiteindelijk horen daar hele goede medewerkers bij. Maar ik wil de ruimte creëren dat de medewerkers daar ook de ruimte voor hebben. Dus wat we merken, we hebben ooit de winkel in 2011 ingericht op het feit dat we een kleine boutique zouden worden naast Meersen. Nou, in die jaren zijn we eigenlijk de verdubbelaar van Meersen geworden. En komen we eigenlijk gewoon ruimte tekort. We komen tafels tekort om aandacht en tijd te kunnen bieden. Waardoor bijvoorbeeld nu op donderdag en vrijdag, dat zijn eigenlijk onze drukste dagen, komen we uit de meetruimte en is er geen tafel vrij. Nou, dat is het ergste wat je wil als je aandacht en tijd aan iemand wil besteden. Dat je niet ergens kan gaan zitten met diegene. Dus dat heeft mij doen denken, wat moeten we gaan doen? Nou, hebben we een architect in de hand genomen en zijn we gaan tekenen. Hoe kunnen we nou die winkel, ondanks dat we hem vroeger ingericht hadden als boutique, aan gaan passen tot een wat grotere winkel met meer plekken. En hebben we eigenlijk een nieuw masterplan voor gemaakt. En 1 november ga je dit allemaal mooi zien. Okay. Maar het wordt heel leuk. Spannend. Ja. Je zei net, want de medewerkers moeten de plek hebben om met de gastenklanten te praten. In elke sector is medewerkers, personeel de grootste uitdaging. Hoe zit het bij jouw branche, of in ieder geval voor jouw bedrijf? In onze branche is een groot tekort. Ja. Ik heb daar op dit moment, en die klop ik wel even af, ik klop even, geen last van. Mede door overnames, mede door veranderingen in de markt zoeken ook niet alleen klanten, maar ook medewerkers zoeken stabiliteit. Ja, en die hoop ik een beetje te bieden met de visie op het feit dat ik als 4e generatie in een familiebedrijf zit. Ja. En nog wel een jaar of 30 daarvan kan genieten. Misschien wel 40, 50. Ja, precies. Ja. En die stabiliteit die uitzicht terug in personeel. Volgens mij hebben we het een heel leuk team. Het team heeft het heel leuk onder elkaar. En dat faciliteren we ook in alles. Dus leuke dingetjes. Jaarlijkse uitjes. Diners met partners en kinderen. Uiteindelijk, die horen er ook bij. Ja. Want als de partner niet graag wil dat jij naar je werk komt, dan zit je als medewerker er ook niet met veel plezier. Nee. Dus ik denk dat daar onze kracht zit, dat we heel veel hebben gezocht. En ook daar, omdat we weer wat meer massa hebben gecreëerd door die derde winkel, hebben we wat meer body om hier ook echt in te kunnen faciliteren. Ja. Merken wel met de nieuwe takken die we gaan uitbreiden, dat daar wat moeilijker is, omdat we nog geen reputatie in die markt hebben. Nee. En dat is nu wel even zoeken. Zoals bijvoorbeeld, want jullie gaan... zoals we mensen eigenlijk nu al een ruime 60, 70 jaar helpen met kijkoplossingen, gaan we nu ook werken aan hooroplossingen. Ja. Wat je vaak ziet wat gecombineerd wordt in jullie wereld. Ja, uiteindelijk is het beide een sensoriek die weg aan het vallen is. En die kunnen we versterken. Ja. Mensen in hun dagelijks leven helpen met het verbeteren van zien en horen. Hoe goed je ook kan zien als je horen niet op orde is. Heb je het niet leuk op een feestje of als je een avond naar de bioscoop wil of noem maar op. Dus ook die vraag die bij menige klant wel leeft, willen we gaan beantwoorden. Ja. Dus daar zijn we nu mee bezig. Hebben we vroeger ook altijd gedaan. Mijn opa was audiciën in elkaar. En toen even terug puur naar de optische. Wij hadden er zelf geen grip op, omdat we er geen verstand van hadden, merkten we. En dan heb ik het even over mijn ouders, want zij hebben het uiteindelijk afgestaan. Toen hebben we Beter Horen een tijdje bij ons in de winkel Meers gehad. Nou, dan zie je, Beter Horen zit aan de ketenkant en wij niet, waardoor dat niet de beste match was. Toen hebben we gekozen om hun in een pand een paar deuren verder te laten plaatsnemen in Meers. Zitten daar ook nog altijd. Okay. En we gaan zelf, eigenlijk net zoals kijken op het hoogste niveau, ook weer horen op het hoogste niveau doen. Alleen daar moet je nog wel de juiste mensen voor daar moeten we even de juiste audiciërs voor vinden. Maar buiten dat we de juiste audiciërs zoeken, gaan we onszelf daar ook in verdiepen natuurlijk. Ja. Dus mijn vrouw is sinds 1 januari in het bedrijf, Nadine. Ja. En zij zou eigenlijk optiek gaan doen.
Maar ja, we hebben al 22 mensen die met optiek bezig zijn. Ja. We zijn achteraf tot het besluit gekomen dat zij het voortouw gaat nemen in het hoorstuk bij ons in het bedrijf. In samenwerking met de audiciër die we nog aan het zoeken zijn. Ja, uiteraard. Zodat je daar ook een beetje eigenlijk de eigen grip op hebt en eigen kennis van hebt. Dat je niet alleen afhankelijk bent. Naast Nadine ga ik en Suzanne, een van de nieuwe mede-eigenaren. Dat we het zo misschien even over hebben. Ook de audiciëropleiding doen, zodat wij altijd met z'n drieën binnen het blok van Maestrini iets met horen kunnen overnemen. Ja. Mocht er een audiciër weggekocht gaan worden. Want dat is wel uiteindelijk op dit moment in die markt. Wat er gebeurt. Ja, daar is het tekort nog wat groter is in de optiek. Dat zie je dus. Ja, precies. Ja, want inderdaad, misschien ook een van de redenen waarom medewerkers bij jou blijven en trouw zijn, is ook dat er doorgroeimogelijkheden zijn. En dat zie je bijvoorbeeld nu ook met de uitbreiding van die directie, waar je ook naast je vrouw, Nadine, ook medewerkers bij betrokken om te promoveren tot het directiethema. Ja, mijn ouders beginnen langzaam met pensioenleeftijd te komen. Ja. Hobbyen nog altijd heel graag in de winkel. En het is voor hun ook echt hobby geworden. Mede omdat ik zoveel werk uit handen heb kunnen nemen. Ze hebben echt wel, ze hobbyen en ze doen nog mee. Maar ze hebben wel gezegd, Jules, jij pakt het gewoon. Ja, mijn vader werkt nog 3 dagen als optometrist. Dat vind ik het allerleukste. En mijn moeder doet eigenlijk alle boekhoudingen en helpt wanneer ze ergens kan helpen. Ja. En alle andere dagelijkse managementtaken zijn bij mij terechtgekomen. Dus dat heb ik overgenomen. Maar ik wilde dat nooit alleen gaan doen. Want ik vind het bedrijf te groot om daar in mijn eentje alles over te zeggen hebben. Nee. Weet je, uiteindelijk word ik daar de grootste aandeelhouder, is de bedoeling. Maar ik heb daar misschien niemand meer om te sparren. Ik wil mensen hebben die mij gaan helpen om de koers van het bedrijf te varen. Ja. Die heb ik gevonden in de bedrijfsleiders van Meers en Margaten. Dat zijn Suzanne en Mark. Al jaren? Suzanne al bijna 10 jaar, als ik me niet vergis. Zo. En Mark pas een paar jaar. Maar Mark meteen met heel veel enthousiasme hierin gestapt. In de sollicitatiegesprek ook aangekondigd dat hij misschien ooit voor zichzelf wilde beginnen of wat dan ook. Toen heb ik eens gedacht, wat moet ik daarmee? Nou, toen dacht ik, waarom niet met ons? Precies. Ja, dat is gelukt. Dus begin van het jaar hebben we dat helemaal rondgekregen. En zij zijn nu 10% aandeelhouder allebei in het bedrijf. En dan over alle 3 de winkels. Dus niet over 1 winkel, want ik wilde ook dat we 1 bedrijf blijven. Ja. Dus ik wilde vooral geen ellebogen tussen de winkels in. Nee, geen aparte BV's of aparte weet ik wat. Het zijn aparte entiteiten, maar de entiteit daarboven, daar zijn zij 10% mede-eigenaar van geworden. Ja. Dus uiteindelijk hebben we 10%, of 2 keer 10 verkocht aan hun. Ja. We zijn nu een half jaar verder en het is eigenlijk heel fijn. Het voelt alsof het altijd zo geweest is. Lekker sparren. Het helpt aan 2 kanten. 1, hun inzet is 2 keer zo mooi, want het is hun eigen bedrijf. Ja. Maar ze zijn ook veel kritischer op mij geworden. En dat is eigenlijk wel heel leuk. Ja. En dat is ook wat ik zocht. Kijk eens aan. En dan vormt het directieteam met hun 2, jij en Nadine, je partner. Met jullie 4. Nadine in principe nog niet. Okay. Nadine is nu gewoon nog als verkoopmedewerker van de winkel. Maar ze gaat uiteindelijk wel de directie van het audio doen. Ja. En vanuit daar gaan we dat verder doorpakken. Hoe gaat dat, want ze werkt nog niet heel lang bij jullie, hoe gaat dat nu thuis aan de keukentafel? Gaat het alleen nog maar over de... Eigenlijk zie ik er minder dan eerst. Ik ben natuurlijk zoveel tussen de winkels en mijn eigen kantoor thuis onderweg dat ik niet heel veel in de zaak sta. Nee. En vroeger werkte zij meer thuis, dus we zagen elkaar overdag vroeger meer dan nu. Maar ja, inderdaad, avondeten gaat wel meer over de zaak dan vroeger. Ja. Maar eigenlijk wel heel leuk. Ik vind het vooral mooi dat je nu samen echt zo'n doel hebt waar je naartoe aan het werken bent. Ja. Dus je snapt elkaar weer nog wat beter. Ja, precies. Natuurlijk geeft het ook discussies hier en daar. Ik zou het zo doen of zo. Ja. Stel je hebt geen bedrijf, dan moet je iets anders zoeken om ruzie over te maken. Ja, dus, nu hoef je in ieder geval die... Dat is het in ieder geval geen persoonlijke aanval. Nee. Dus... Dat is heel mooi. 4e generatie dus nu, hè? Na onderzoek, eerst 3, nu 4e. Dan was het al meteen vanaf dag 1, toen jij de schoolbanken uitging of zelfs in de gang, al duidelijk van dan moet jij de zaak in, want anders stopt de generatie. Joh. Nee. Dat was, omdat we toen nog niet wisten dat we zo lang bestonden, was de druk ook minder hoog. Dus dat heeft eigenlijk wel geresulteerd in dat ik niet wist wat ik wilde. En ik wilde vooral niet het zoontje van worden. Het is me heel goed gelukt. Eerste 5 jaar van mijn studentenleven. Ik heb 5 jaar lang van alles en nog wat gedaan en geprobeerd. En het is nooit geworden. Heel goed student geweest. Wel in die branche? Nee, helemaal niet. Bouwkunde, international business, econometrie. Ik heb van alles geprobeerd. Het is allemaal niet echt gelukt. Maar uiteindelijk ben ik een keer op pad geweest met een aantal optiekondernemers. En die hebben aan mijn hoofd gezegd dat het stom was als ik het niet zou doen. Die hebben heel duidelijk gemaakt dat het kapitaalvernietiging was. Ja. Nou ja, dat nam ik nog een beetje met een korrel zout. Alleen toen met hun op dat uitje heb ik gedacht, weet je wat, ik ga optometrie studeren en ik ga in de technische industrie, in de optische industrie wat doen. Ja.
Glazenontwikkelaar voor Zeiss, iets in die richting. En het eerste jaar van je studie optometrie moet je meteen stage gaan lopen. Toen ben ik bij Verkerk Optiek in Amersfoort terechtgekomen. Een winkel ongeveer in onze maat. En daar eigenlijk onder de vlag van Arjen Bonen, de toenmalige eigenaar. Die heeft het ook overgedragen aan zijn zoon. Geleerd wat ondernemen in zo'n bedrijf inhoudt. Ja, en daar ben ik eigenlijk besmet geraakt met het vak ondernemen. En uiteindelijk of het dan nou een optiekzaak is of wat anders. Ondernemen zit in het bloed en ondernemen kruipt. En ik heb via de familie en via mijn opleiding heel veel verstand van optiek. Ja. Dus toen werd er opeens wel de optelsom 1 en 1. Ja. En de bedoeling was dat ik nog een paar jaar wat anders ging doen. Maar toen ik eenmaal voor mijn stage in Maastricht terecht kwam, ben ik niet meer weggegaan. Nee. Toen ontstond wel net geen... Nee, was nog voor corona. Ik ben in 2017 afgestudeerd. Toen ben ik beginnen te werken en toen in coronatijd ben ik opgestaan als directeur. Toen vonden mijn ouders, het werd de druk heel hoog, waren heel blij dat ik dat overnam. Op relatief jonge leeftijd eigenlijk toch al, hè? Dus ik ben nu nog altijd jong, maar toen was je... Ja, ik was toen 28. Ja, nog geen 30, wil ik zeggen. Het heeft echt wel even wat strubbelingen met mezelf ook teweeg gebracht. Okay. Want ik kwam van superstudent... 4-5 avonden per week in de kroeg. Ja, op die manier superstudent. Ja, ik dacht qua cijfers, maar... nee, ik heb altijd 5,5 in studententeam. Ja, dat is waar. Ja. Maar van superstudent qua tijd en naar... ik ben directeur. Ja, ik wist me niet echt een goede rol te geven, of een goede houding in die rol te geven. Ik werd heel direct, ik werd heel kort af, ik ontnam mezelf heel veel plezier en noem maar op. Nou, dan hebben we 3, 4 jaar, 5 jaar ondertussen met 2 verschillende business coaches. Hebben we heel veel dingen weer op zijn plek weten te zetten. En dat heeft ervoor gezorgd dat ik nu eigenlijk met zoveel plezier in mijn werk zit dat ik ook echt nooit wil verkopen, denk ik. Nee. Er zal ooit een moment komen als ik mijn pensioen wilde. Maar ik heb nu het bedrijf zo in de grip en ik heb mijn plezier en mijn werk zo in balans zoals ik het zou willen. Ik zeg niet dat ik 50-50 heb, maar ik kan echt heel erg genieten van het feit wat ik nu doe. En dat had ik in het begin echt niet. Nee. Toen voelde het echt een beetje, ik ben op die plek terechtgekomen, gegroeid, bijna verplicht. Ja. En nu? Ja, we hebben in die verandering helaas best wel een stuk van het team zien wisselen. Ja. Achteraf is dat heel goed, want je ziet nu dat allemaal mensen die voor mij gekozen hebben en niet mensen die voor mijn ouders gekozen hebben. Ja. Waardoor je nu een heel ander team hebt wat ook achter mij aanloopt. En met me mee wil in mijn visie, in mijn koers. Dus ja, het gaat gewoon een deels goed. Wat is dan nu nog dat je zegt, nou dit is wel nog een uitdaging bij mij of in onze sector, misschien breder, dat je zegt, nou de opticiëns lopen wel tegen dit of dit aan, waar we nog de komende jaren een oplossing moeten vinden? Ik denk dat die verketening wel een ding is waar heel veel opticiëns mee bezig zijn. Ja. Waar ik juist zie dat het heel veel kansen geeft als je heel duidelijk kiest. En ja, denk hebben wij heel duidelijk gekozen voor het hoogste segment. Ja. Doe je dat niet, dan ga je verwikkelen in de strijd met hun. En ik denk dat dat heel lastig is. Dus ik denk dat we daar de goede keuze al gemaakt hadden in het verleden, die we nu doorpakken. We gaan uitbreiden in de leeftijdscategorie eigenlijk waar we bezig zijn. We hadden natuurlijk, ons hoofddoel was gewoon de 40-plusser die een moeilijker kijkprobleem krijgt als de jongere klant. Alleen nu gaan we het juist vanaf heel jong aanpakken. Dus ook in de verbouwing gaan we een kinderbrillenwinkel openen in Maastricht. Dus we gaan de achteringang die we hebben, gaan we verbouwen tot een kinderbrillenwinkel. Ja. En je ziet dat een probleem waar we al jaren in de optometrie over hebben, is het meer-min krijgen van kinderen. Dus kinderen krijgen een hogere minsterkte door het veel dichtbij werken. Of het nou door hoogopgeleid is of door tablets, maakt niet uit. Het gaat met name om heel veel dichtbij werken en te weinig buitenspelen. Ja. Nou, die combinatie zorgt dat eigenlijk een hele generatie die heel veel min heeft. En hoe eerder we die kinderen opvangen, hoe meer we met speciale lenzen en glazen die groei naar min kunnen remmen. De onderzoeken zijn dermate dat we kunnen voorspellen een beetje waar iemand uitkomt. Als we hem op 8-9-jarige leeftijd met min 1 vinden, ouders hebben ook minsterkte. Ja, dan ga je snel naar min 6, min 7, min 8. Nou, en die groei die kunnen we halveren als we er op tijd bij zijn. En het fijne daarvan is ieder dioptrie boven de min 4... zorgt voor 50% meer kans op netvliesproblemen op latere leeftijd. Waar je, zeg maar, als je naar min 7, min 8 gaat, dan heb je gewoon boven de 90% kans op netvliesloslatingen en permanente blindheid vanaf een jaar of 60, 70.
Dus alles onder de -4 houden is, dat is eigenlijk het doel. Waardevol. En als ze die groei eens kunnen halveren, dan ga je daar enorme winsten naar de toekomst bij halen. Ja. En ik denk dat dat heel belangrijk wordt, dat je op dit soort vlakken, en dan ga je weer, we gaan oplossingen bieden en niet iets verkopen. Nee. Want uiteindelijk is dat ook waar we mee bezig zijn. Ja. En dit is ook, kunnen we een kind op tijd vinden en met het probleem, dan kunnen we makkelijk 3-4 punten besparen aan het eind van de rit. Precies. En daar zit echt de grootste winst voor de toekomst in. Tot slot, de toekomst. Je bent bijna hoofdleverancier, nog een paar jaar. Waar zou je dan over 5,5 jaar willen staan? Althans, welke plannen zou je met ons willen delen? Dat je zegt, nou, als ik hoofdleverancier ben over 5,5 jaar, dan hebben we het dan over meer vestigingen. Hebben we het dan over, audio moet op zijn plek staan. De kinderwinkel moet dit staan. Wat? 6 jaar is heel lang. Ja, daarom. Vind ik heel moeilijk om al naartoe te kijken. Zeker in deze veranderende economische tijden ook. Mijn visie is dat dan Horen bijna even groot is als onze optiek. Zo. En dat zit erin omdat in Horen een nog grotere groeimarkt zit als in brillen. Ja. En we gaan Horen op het hoogste niveau doen. Dus het is alleen maar Horen in de private sector. Geen zorgtoestellen. Dus alleen maar toestellen waar mensen ook echt beter mee gaan horen. Want anders kunnen we onze belofte niet nakomen. Nee. Onze belofte is, net als bij brillen, het moet beter worden. Mm-hmm. Dus ik denk dat Horen in de 3 winkels die we hebben in de buurt moet gaan komen van, als ik over 6 jaar spreek, in de buurt moet komen van waar we met optiek nu zitten. En dan later waar optiek naartoe gegroeid is natuurlijk. En ik ben 33 en ik heb 3 winkels. Dus je begint je te vervelen? Nou ja, vervelen niet. Maar als we die 3 op de rit hebben, dan gaan we natuurlijk verder kijken. Precies. We hebben een grens aan de zuidkant en aan de westkant. Dus Oost en Noord zijn voor ons de logische routes. En dan Oost heb ik iets minder feeling bij als naar het noorden. Ja. Ook omdat ik altijd in Brabant en Utrecht gestudeerd heb. Dus ik denk dat we langzaam de weg omhoog moeten gaan pakken. En dan kunnen jullie zelf uitrekenen waar we terecht gaan komen, denk ik. Dus als we ons over 5-6 jaar spreken, dan zou dat ook een vestiging kunnen zijn, iets meer richting het noorden. 4-5 vestigingen is dan een beetje het doel waar we naartoe groeien. Wens ik heel veel succes mee. Dankjewel. En dankjewel voor het gesprek. Jij bedankt.